Of course. De derde personage. De wind. De wind is hun kind. De wind is de dochter van de zee. Er is maar één wind. Geloof niet wat ze zeggen. Haar liederen. We gaven haar liederen namen. Sirocco, Mistral, Passaat, Noordenwind. Maar ze is alleen. Er is maar één wind. Eén vreed kind. Een vreed kind. Het kind van de zee geeft haar longen en een stem. Het kind speelt met schepen met levens van zeemannen achterloos. De wind laat haar moeder huilen in kerktorens, bulder in angstige havens of zacht zingen in de touwen van de mast. Maar zoals u weet, een kind groeit op. Een kind wil vrij zijn, maakt zich los en aanvaardt op een dag geen beslissingen meer van haar moeders. Moeders en dochter, geen verbinding kan zo gevoelig zijn, het zou verwoestend zijn. Het was op een dag als deze. De zee was stil. De maan was weg en de wind speelde op het strand. Moeder. Moeder, wat ben je stil vannacht? Al uren, je lijkt zo afwezig. Ben je verdrietig? Ben je boos? Heb ik iets slechts gedaan? Moeder. Ik wil niet alleen spelen, alleen op dit strand. En vader, vader, die is verdwenen. Hij beweegt jou. Laat je naar hem verlangen, ja. Dat zie ik aan je. Maar wat heb ik eraan? Vertel me, waarom is hij er niet? De maan. Mijn vader. Houd je van hem? Hield je van hem? Ben ik een kind geboren uit liefde? Of was het een foutje? Een foutje van het universum. Zeg iets. Zeg iets, praat met me, vertel me over de wereld, over koud en warm, over het komen en gaan, over de mensen, over hun liefdes, vertel me iets, zeg iets. Vertel me over mijn vader, waar hij is, waarom hij verdwijnt, waarom, waarom. Zeg iets, ik wil ook bewogen worden, ook bewogen worden. Als het vloed is naar het maanwitte zeelicht, waar de wind door je ribben huilt. Als een huiverig kind dat op je botten fluit, als een huiverig kind dat op je botten fluit.